Een helikopter van het Rode Leger vliegt 8 koppels naar de start van een bloedstollende race. Quick, hotang, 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 hotang. Een avontuur doorheen een onbekende wereld. Go, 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 go. 8000 kilometer met slechts 2 euro per dag. No, no money. Een afvalrace in het spoor van de Trans-Siberische Express van Moskou helemaal naar Peking, de hoofdstad van China. We zitten op dit moment in het centrum van Moskou, vlakbij het Rode Plein. En hier begint zometeen voor 8 duo's een krankzinnig avontuur. Peking Express. Ze hebben gewoon geen flauw idee van wat ze onderweg allemaal zullen meemaken. En eerlijk gezegd, ik ook niet. De verwachtingen bij de 16 deelnemers zijn in ieder geval hoog gespannen. Tegenslag, fysieke uitputting, honger. Maar ook hele mooie natuurplaatjes, hele leuke mensen. De race is verdeeld over 10 etappes. En de koppels krijgen telkens 3 dagen om een liftende eindstreep te halen. Elke etappe speelt zich af tegen een wisselend decor. Van het Wolga-plateau naar de Oeralhoogvlaktes. Van de uitgestrekte graanvelden van Siberië naar het woeste Altai-gebergte. Zoeken naar het onbekende, dat doen we altijd wel een beetje. Van het pijloos diepe Baikalmeer naar de Mongoolse steppes. Tot aan de finale in Peking. In elke etappe is er een proef waar de koppels een voorsprong kunnen winnen. Aan het einde van elke etappe krijgt het snelste team de meeste punten. Wie te weinig punten heeft, valt onverbiddelijk af. Maar 2 van deze 8 koppels zullen Peking bereiken. Dit is het ultieme avontuur. 8 koppels met maar 1 doel. Met 2 euro per dag zo snel mogelijk liften. Van Moskou naar Peking. Come on, come on, drive, klootzak. Ze weten niet waar ze terecht zullen komen. Aan welke gevaren ze blootstaan. Don't give me that fucking bullshit. Stel het er niet achter. En hoe dit avontuur hun leven zal veranderen. Op het Rode Plein krijgen de deelnemers te horen dat ze tot 70.000 euro kunnen winnen. Iedereen welkom. Wij weten dat jullie allemaal verschrikkelijk zenuwachtig zijn, maar voor we eraan beginnen, eerst een paar belangrijke dingen. Elk duo krijgt van ons deze amulet. En die amulet is 10.000 euro waard. Als je uit de race ligt, dan moet je deze amulet afgeven aan een ander duo. Hoe meer amuletten je verzamelt, hoe meer geld je uiteindelijk kan winnen. Elke tweede etappe zal het duo met het minste punten in de rangschikking zijn amulet moeten doorgeven en de race verlaten. Punten halen is dus de boodschap. De eerste etappe gaat van Moskou naar Kazan. Dat is een afstand van zo'n 800 kilometer. Maar morgen maken jullie al een tussenstop in een stadje Klin. De eerste 2 duo's die daar aankomen mogen meedoen aan een proef. De winnaar kan een voorsprong winnen in de race. Oké, jongens, in deze envelop zit informatie en een kaart. U krijgt ook 400 roebel. 2 euro per persoon per dag. Het is de bedoeling dat je zo snel mogelijk naar de andere kant van Moskou gaat. Daar staan taxis op jullie te wachten en die zijn precies 3 uur actief. Elk duo moet naar een ander metrostation aan de oostkant van Moskou. Hoe sneller ze hun taxis bereiken, hoe langer ze kunnen meerijden. Om precies 4 uur stoppen alle taxis. En dan kan de eerste etappe naar de stad Kazan beginnen. In de enveloppe zit 400 roebel, ofwel 2 euro per man per dag. Dat geldt. En ook een kaartje in het Russisch, dat uitlegt dat ze zonder geld naar Peking moeten.
Het labyrinth van de Moskouse metro is meteen een vuurdoop voor de acht duo's. Alle bestemmingen zijn in het Cyrillisch geschreven. Dat is totaal iets anders, je kunt hier niks lezen. Voor de tweeling Wesley en Yuri is Peking Express de eerste keer dat ze alleen reizen. De weg zegt van we gaan naar daar en we gaan echt het avontuur beleven. Middle of nowhere en we zien gewoon. Je vertelt hem. Met Red Kovo. In de metro worden de verschillen tussen de duo's meteen duidelijk. Arthur en Robert zijn bevriende beroepsduikers. En dat merk je in hun systematische aanpak. Vijf, oranje lijn. Oranje lijn, we zitten nu hier. 1, 2, 3. Een metro is een super simpel systeem, dus eigenlijk kom je er heel snel achter waar je naartoe moet. Oké, rood. 1, 2, 3. Overstappen. Rani vroeg haar ex-vriend Hans mee. Na een kortstondige relatie gaan ze nu voor het eerst als vrienden op reis. Hans werkt als verkoper en dat heeft zijn voordelen. Ik zie daar ook wel in het alledaagse leven dat hoe verkoopstechnieken toegepast worden, dat inderdaad wel helpen. Ja. Yeah. Show us, can you show us? Can you show us? Thank you very much. I go there. Ja, oké. Echt wel voet tussen de deur techniek. Alex, we would do us a great favor if you could join us till that station. Please, come with us, please, join us. And smile from time to time, it's for television. Kuzmin. Bart en Fleur uit Antwerpen zijn allebei gymleraar en krijgen ongevraagd hulp aangeboden. Maar die blijkt niet gratis. Thank you. We don't have money. We don't have nothing. We don't have money. We don't have money. Nothing. Kashirskaya moeten we hebben. De enige deelnemer die een beetje Russisch kan lezen is de 28-jarige Klarin. Kijken. Ja. Ze was al de secretaresse van de 37-jarige Reinier. Dat is ze nog steeds. Maar ondertussen wonen ze ook samen in Wassenaar. Ik had toen wij een relatie kregen ook nog wel zoiets van, is dit wel verstandig? We werken samen en dan ook een relatie. Dan maak je het best wel ingewikkeld natuurlijk. Maar het gaat eigenlijk gewoon vanzelf. Ja. Dat is wel eens, dit is één station. Op kantoor heeft Reinier de leiding. Nu zijn de rollen omgedraaid en dat is even wennen. Ik spreek de taal niet, ik kan de borden niet lezen. Dus het was echt persoonlijk was het best wel lastig. Dan laat ik Klangerinka de gang gaan, maar ik was een beetje vijfde wiel aan de wagen, zeg maar. Al die vervoegingen in die naam vallen, dat... Ja. Wiggend is het. Zo, nog een keer. Ktoni budt gavarit pa-angliski. Anne van Rie uit Aalter vroeg haar gepensioneerde vader Frederik mee. Ik vertrouw mijn vader 100%. Het is echt een sprong in het duister. Dan heb je wel iemand nodig waarop je kunt rekenen. Deel te bekijken waar de taxistandplaats is. Reinier en Klarinka gaan als eerste op zoek naar de taxi die ze tot 4 uur mogen gebruiken. Taxi, you know, taxi, stop. Hey, Alex, thank you very much. Thank you so very much. Hoe langer de taxis oostwaarts rijden, hoe beter de startpositie. Thank you very much. Send me an email. I will talk about it. Thank you so much. Thank you. I'll give you a big hug. Mwah. Take care, okay? Okay. Thanks, Alex. Let's go. Geen taxi zou het zijn. Geen taxi? Niks. Tatoeëerder Elias uit Culemborg leerde zijn vrouw Jeske kennen toen hij haar arm tatoeëerde. You are a taxi driver? Yes. Oh. Het was klik. En wat ik ontbeer, dat had zij. En wat zij ontbeert, dat heb ik. Ben jij voorin? Achterin? We gaan samen achterin. Oké. Hey ho, let's go. Elias heeft al een belangrijke les geleerd. Ik doe wel mijn lange mouw aan. Dan zien ze mijn tattoos niet. Ik heb er niet echt goed op gelet, maar ze schrokken zich helemaal het lazers in die metro af en toe. Dat snap ik ook wel, weet je wel. Ze weten niet dat wij goed in de zin hebben. Ik bedoel, moet je voorstellen dat... Als je dat... leuk met iemand aan het praten raakt en die vraagt, hé, wij lopen in de metro van Amsterdam of zo. En er komt in één keer een zwaar getatoeëerde gek op je afgerend en die staat daar gewoon onverstaanbaar tegen je te lullen. Ja. Je denkt dat hij zegt, ik moet naar de Bijlmer. Dan zou ik ook zo zitten, zo van... Ja, nou, dat bedoel ik. Alle duo's bereiken hun taxis en vertrekken oostwaarts in het spoor van de Trans-Siberische Express. Gas. Dat willen wij graag. We willen lekker doorrijden. Reinier en Klarinka willen een goede startpositie. We are in a hurry. Ja, ik zou graag willen dat hij links ging rijden, want dat gaat meestal sneller. Ja, mag helaas het stuur niet overnemen. Nee. We hadden ook niet de allerbeste chauffeur. Dat was een beetje dodo. Hij kan niet harder, hè? Nou, maak hem maar niet te zenuwachtig. Hij mag voor mij wel een tandje hoger eigenlijk, als ik heel eerlijk ben.
Voor Sanne en Lotte gaat de taxichauffeur dan weer veel te snel. Easy, easy. Dat was wel even zo van ho en vasthouden aan leuningen. Don't kill us. De zusjes uit Rotterdam zijn het jongste duo. Best wel gevaarlijk en eng, want die gast die reed zo ontzettend hard. Nou, echt langs vrachtwagens en dan weer achterlangs en een keihard remmen. Om precies 4 uur stoppen de taxis en worden de deelnemers aan hun lot overgelaten. Jezus. Vanuit hun startposities moeten de duo's naar de finish in Kazan. Maar ze moeten eerst langs het checkpoint in het dorpje Klin. Daar kunnen de eerste 2 koppels in een proef 200 kilometer voorsprong winnen. Op het moment dat de taxi stopte, 3 uur waren voorbij, toen kwam er een heel ander soort gevoel naar boven. Steeds spanning, maar wel het op jezelf aangewezen zijn. Dus de duim ging voor het eerst omhoog en het was echt, hoe lang gaat dit in godsnaam duren? Gewoon maar met een duimpje? Ja, laat maar proberen. Ja, ga je gang. Reinier en Klarinka hebben de beste startpositie. Zou dat hetzelfde betekenen? Dat komen we snel genoeg achter. Ik neem aan dat als er bijvoorbeeld 2 vrouwen, dat die sneller een lift zullen krijgen dan deze jongen. Ja! En inderdaad, Sanne en Lotte hebben als eerste beet. We hebben 5 minuten gestaan, we hebben eerst nog een bordje getekend, op de grond opgehouden en er stopte een vrachtwagen. Na hun angstaanjagende tocht in de taxi zien de 2 zusjes een trage vrachtwagen wel zitten. Een gekke Rus, hij heette Alec. Met een truck die niet harder ging dan 60, de meters deden het niet, we wisten niet hoeveel benzine erop zat. Kapot! Al die vrolijke charmes, kiboe. Terwijl Hans en Rani hun eerste lift proberen te krijgen, komen ze oog in oog met 2 andere deelnemers. Dat is niet moeilijk. Ah, ja, dat zit niet chill. Hey! Frederik, stel voor. Wij gaan even naar de overkant. Dat is zoals jullie willen doen. Nee, maar... Zo zijn, liften jullie hier even. Heb je chance? Neem ons mee. Als wij daar chance hebben, dan roepen jullie. Daar een beetje verderop. Is goed? Tot ziens, hè. Hans en Rani proberen het aan de overkant, terwijl dochter Anne en vader Frederik blijven staan. Rani. Maar meteen wordt duidelijk dat de race is begonnen. Het is ieder voor zich. Uiteindelijk, op het moment dat we terugkomen, bleek dat zij een auto stappen en weg zijn. Dus het, maar bon, het is wel jammer. Nu ja, blijft de competitie. Iedereen heeft recht om voor zichzelf op te komen. Hè. Ik ben daar misschien te goed in. Ja, ik vind het niet fair. We zijn fair geweest, hè. We zijn verder gaan staan. Hè. Ja. Eigenlijk stonden we al een hele eind verder, hè? Ja. Is het oké? Ja! Ook Reinier en Klarinka hebben hun eerste lift. De hond. Oh, kut! Oh, er is wel een grote hond erin. Maar daar reken ik niet met je hond. Ja, ga jij laten de hond zitten anders? Ja. Hallo. Hi. Hi. Hele liever, het is een bokser. Go, what's your da? Normale. Hi. Oké. What's your da? Hallo, ja. Lekker lief hondje, ja. Hè? Oké. Dat zie je. Nou, even er vandoor, hè? Tatoeëerder Elias besluit zijn tatoeages te bedekken. We moeten natuurlijk ook resultaat proberen te behalen. En als mijn tattoos bedekken op bepaalde momenten daar een positieve bijdrage aan kan leveren, dan ben ik helemaal niet te beroerd om een lange mouwen shirt aan te trekken. En anders wordt lopen? Laten we gewoon een stukje doorlopen. Ja? Ik snap het wel een beetje. Omdat in Rusland de tattoo over het algemeen alleen gezien wordt als iets wat uit de gevangenis komt. Dus ik ben in principe een bias klant. Televisieprogramma. Ja, maar er is geen plek. Jawel, er is plek. Inschuiven. Oké, is goed. Hij heeft een pitbull en hij rijdt als een pitbull. Is dit een pitbull? Is er een bokser? Ja, sorry? Is er een bokser? Nee, ben je gek. Oh. Het heeft iets andere kop, iets breder. Er zitten meer tandjes in. Nogal een verschil. Dat is in Nederland verboden op dit moment. Hij is wel erg lief namelijk. Ja, hij is heel lief. Hij is wel lief. Ik ben lief, hè? Ik ben lief. Ja,
Als je maar bij je arm laat. Gaat gewoon door. Je hebt er nog zin in ook. Ja. Dat is gewoon een oude likpaal voor een koe. Ik word afgelikt door een pitbull. Jiske en Elias zijn opgepikt door orthodoxe monniken. Ik kan niks meer zeggen, joh. Het is geweldig, dit. Als ik dit thuis vertel, dan geloven ze me niet. Dan geloven ze me echt niet, joh. Als dit een voorbode is van wat we nog mee gaan maken de aankomende hopelijk weken... Wordt het sowieso leuk. Wat, dan kom ik thuis met stevig getrainde lachspieren. Ja. Alle duo's slagen erin om vervoer te krijgen richting het oosten. Best wel moeizaam toch wel. Het is echt heel veel hand- en voetenwerk en dan nog komt het vaak niet over. Please do it! De eerste van vele duizenden kilometers zijn afgelegd. Het begin is heel eng hoor, om zo te gaan staan. Van, en dan? We kunnen alleen maar ons best doen, maar ik heb echt geen flauw idee waar dan de andere koppels zich nu verborgen hadden. Bye bye, have a nice day. Bye bye. Thank you very much. Ik ben op weg naar de finish van de eerste etappe in Kazan. De deelnemers moeten eerst nog naar Klin voor de proef. Maar het is nu 8 uur en ze moeten stoppen met liften. Voor het eerst moeten ze een slaapplaats zien te vinden bij de lokale bevolking. Driving, now, is stop. Finito. Stop. Thank you. Bye bye. Via de satelliet kan ik precies zien waar ze zijn en hoe ze ervoor staan. De koppels liggen dicht bij elkaar rondom het stadje Vladimir op de weg naar het checkpoint in Klin. Pas de volgende ochtend mogen ze weer verder liften. Zullen ze erin slagen om een plek te vinden waar ze kunnen uitrusten? En krijgen ze wat te eten? Is iemand speaking English? Zometeen de eerste nacht van de koppels. Oh, ja. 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 Nee, maar ik heb er schrik van. De Peking Express Race is vertrokken vanuit Moskou voor de eerste etappe naar Kazan. De duo's zitten elkaar op de hielen rondom het stadje Vladimir, wanneer ze om 8 uur moeten stoppen met liften. Nu moeten ze voor het eerst een gratis slaapplaats voor de nacht vinden. De zusjes Sanne en Lotte komen in een buitenwijk van Vladimir terecht. Ze hopen uitgerust aan de tweede dag van de race te kunnen beginnen. Als meer in Rusland zou ik het echt heel, heel akelig vinden om s'avonds niks te vinden. We with you. Valide. Valide, Ludi. Nou? Huh? Oké. Okay. Het gaat echt een beetje moeizaam, hè? Ja, zeker. Lekker of ze hekel aan. Kijk, we hebben er al 2 minuutjes. Kom, minuutjes. Ook Hans en Rani zijn in een buitenwijk beland. Maar zijn die bittere jonge mensen? Die oude mensen? Die hebben... maar die oude, maar die gaan ons netje pakken nu waarschijnlijk. Maar Hans, hij verwende ze nog niet. Dobro vjetjer. Spontane reactie. Dobro vjetjer. Sowieso voel ik wel dat communisme hier nog heel sterk aan de muren hangt. En... dat mensen ja, inderdaad zich nog heel achterdochtig gedragen. Slecht idee. Slecht idee. Oké, vullen. Je spreekt Engels? Oké. Ik ben hier wel sympathiek anders in de gerucht. Don't be afraid. We're not going to do anything. Een student wil de tweeling Yuri en Wesley wel meenemen naar huis. En belt om het zijn ouders te vragen. Oké. Okay. Oh, very nice. Thank you. Het is gelukt. Ivan studeert informatica, spreekt Engels en betaalt zelfs de buskaartjes voor de twee jongens. Very kind. Ik sprak perfect Engels. Super, dat was heel tof voor ons. Ik bedoel, het was ons eerste gesprek met een Rus, om het zo te zeggen. Ja, dat was gewoon super. Maybe about 10 years ago I dreamt about going somewhere to the States. Yeah. And now we have very vast opportunities here. Okay. You know, why not? You know. This is my house. This is your house, yeah.
Maar de buurt waarin ze terechtkomen is arm. En een schok voor twee Brusselse jongens van goede huizen. Oh, you live over there. We zagen het appartementje en we dachten van, oh my goodness. Wat je ziet hier, echt ongelooflijk versleten buiten. De verf viel in brokken van de muur. Ook de ingang van de trappen en al, dat was echt vuil, overal blikjes. Het was echt disgusting. Ik had echt zo van, oh my god, waar zijn we hier terechtgekomen? Maar achter de ijzeren appartementsdeur ontdekken ze een andere wereld. Toen we zo van, wauw, dit kan gewoon niet. Het was echt een heel mooi appartementje, heel deftig. Hallo. De mensen waren ongelooflijk vriendelijk. My mother, my aunt. Hi. It's nice over here. Yeah. It's a view to the whole town. Oh. One night. Sanne en Lotte hebben eindelijk iemand gevonden die naar hen wil luisteren. Jessica. Ja? Yeah? Ik denk dat je, omdat je zo vermoeid bent en het is zoveel mee gemaakt en het lijkt alsof je hier al 3 dagen bent, word je toch een beetje ontmoedigd. Nou? Van de man mag het, okay. Maar niet van zijn vrouw. Oh, ik zag het er wel positief in eigenlijk. Oh. Als het iedere dag echt zo zwaar gaat zijn om een slaapplek te vinden, dan mijn borst al nat maken, zeg maar. Dan, ja, dat wordt echt hard. Let's go. 4 koppels stranden langs de autoweg. Zij hebben weinig keuze en proberen het in de kleine gehuchten rond de stad Vladimir. Ja, Anne, ik zing hier wel. Mooi jongens, we zijn hier aan het toren. Met iedere keer. Hier, en dan zien we groeten. Ja, mooi. Maar op dit moment van de dag worden de muggen actief. I'm sorry. Hi. Ik barst hier van de muggen. Potverdorie. Reinier en Klarinka komen in een heel arm dorpje terecht. Nou, als we een hond horen blaffen of we zien licht of iets dergelijks, dan moet je erop afgaan. Nou, dat hebben we gedaan. En uiteindelijk was er een vrouwtje en een beetje overdonderd. En die hebben we gevraagd om te slapen. Nou, ja, eerst een beetje tegensputterend. Maar uiteindelijk heeft ze het hek open gedaan en we mochten daar overnachten. Ik heb het over Mosdion en Mia. Moet je eraf pusten? Hier is het aan de roze, zoals we eruit nadenken. De arme boeren bieden Reinier en Klarinka een slaapplaats aan. Kijk eens even. Ga je eerst? Maar het is niet helemaal wat ze gewend zijn. Even kijken hoe we hier dit kunnen organiseren. Ja? Dat ene bed en dan dat matras even hier misschien. Ik denk dat het best wel een schok voor ons was dat wij daar zo in zouden slapen. Mijn god, hé, moet er... Ik ben aan het verhuizen. Ik heb een stofallergie, hè, dat weet je. Wij zijn een best wel luxueus leventje gewend, dat mag ik wel heel eerlijk zeggen. En ja, dat we in zulke omstandigheden zelf een bedje maken waar het echt te vies voor worden is, dat is ongelooflijk. Oh. Oh my god. Dit is iets fantastisch. We zijn nog niet eens in Mongolië. Hoe lang zou dit bed niet verschoond zijn? Nou, voor mij. Maar ja. Jij gaat het gezellig maken. Ah, oké. Okay. Ja. Daar stik jij op zelf. Stel je kind aan me. Het komt wel van de grond, hè? Podoeske. Een kussen. Podoeske. We zijn wel moe. Het is echt back to basics. Echt zwaar. Oh nee, ik ga je afzien niet. Maar ik zat daar juist meer wat in, paps. Kom je al even, maar ik ben staan me nu telen. Voor vader Frederik moet een 13-jarige jongen redding brengen. You have told her about... Ja, nu hier. She read this? En what does she say? Waar is mijn man? Dat nooit. Как хочешь. One night. Тогда, чтобы я виновата не был. Ладно, ну вы где будете спать? Не знаю. А? Не знаю. Ну, на втором этаже. Или вы на кровати, а ну, я на втором. Как хочешь, я возьму. Ну, yes, yes. Yes? Yes. Yes. Oh, yeah. Thank you. Great. Thank you. Yeah. Om 9 uur hebben alle duo's die in de dorpjes terechtkwamen een slaapplaats gevonden. Oh, oh mijn god. Goed. Lief, zeg. We hebben een huis. Lieve mensen. Ontmoeten lieve mensen. Ja. Voor de duo's in de stad blijft het moeilijker gaan. De duikers Arthur en Robert willen het proberen bij een klooster. Een klooster is inderdaad wel een hele goede plek. Ah, het
это благодать, нельзя. Мы же православные, снимать только нельзя. Надо помогать церкви. It's a religion question. Oh, don't. Maar nu filmen. Maar ja, omdat we mannen zijn, mochten we niet, zeg maar, bij de dames naar binnen. Uiteindelijk besluiten ze om te slapen op een verlaten werf, zonder eten. This ain't nothing but a sun. Write down. This word. Russian names, yes. And this is the Russian name, eh? Yes. The one on the map, yes, okay. Yes. De tweeling heeft wel onderdak gevonden en bestudeert al de route van de race voor morgen. Plotseling zijn er opgewonden Russische stemmen. Your program is shown on TV. Oh my god, is waar. Ja, ja, ja. Die avond is Peking Express het onderwerp op alle Russische tv-zenders. 50 miljoen Russen zijn getuigen van de start van de race. There I am. Toch, hè? Super. Alleen als we kunnen, toch? Je vraag nog een keer? En daar doen ook de meisjes hun voordeel mee. Hi. Die zegt van, hey, ik ken jullie van de tv. En die zegt zo van, stap maar in de auto. Oh. Okay. Maar ze vertrouwen het niet helemaal. We hebben elkaar regelmatig nog een good luck handje gegeven terwijl bij die man in de auto zaten. San, ik vind het een beetje eng. Ja, ik ook. En maar als hij ergens in een flatje woont inderdaad, dan weet ik nog niet of we bij hem binnen moeten gaan. Ja, je moet wel safe blijven. Ja. Je wil iemand heel graag vertrouwen, omdat je hoopt dat iemand iets voor je kan doen. Maar je blijft toch heel achterdochtig. Je bent gewoon helemaal alleen. Dat je je vertrouwen gewoon in iemands handen legt, dat is gewoon eigenlijk heel raar. Maar je moet een slaapplaats hebben, dus je gaat maar gewoon mee. Het brengt je naar wijken waarvan je denkt, woont hij alleen, heeft hij misschien een rare buurman. Je gaat echt de meest gekke dingen denken natuurlijk. Jawel, zie je het hotel? Dus het is beneden. Nee, ik denk dat het langs van achter is. Hans en Rani hopen in een afgelegen hotel een gratis slaapplaats te regelen. Maar er zwerven vreemde figuren rond de ingang. Ze zagen er al agressief uit en ja, nee, ik voelde mij zeker niet op mijn gemak. Ze hadden een beetje de looks van de skinheads, vond ik. Nu spreek ik niet, man. Wat kost dat hier om te snijden? Sit down, please. Oké. Sit down, please. Klinkt wel positief. Is een groetje of drie? Met een minuut wordt de sfeer echter grimmiger. You speak English? Nee? Op het moment dat we aan het wachten waren, was er een jonge gast die mij zo wenkte. En die deed zo teken van laat de rest daar maar. Ik ben niet alleen. En het zal dan die niet alleen gaat. Is dat? Ja? Ga mee, kom. Ja, we mogen mee niet. Добро вечер. Ты переводишься? А? Переводишься ты? Русский знаешь? No. Russian? Нет. Нет? Нет. Только убери камеру. Не, я пока посреку. Это, бесплатно селить никто не будет. Без мани не будет. Ясно? Хорошо, на выход. Let's go. Ясно? Все. Все, на выход. Я посреку, а все. Все. Bad situation. Let's go. Сидут? Die zijn helemaal in het zwart. Dat is grappig. Okay. Je zit niet heel verkeerd. Je zit niet heel verkeerd. Ja. Waarom moet hij ons nu ook? Ik kan een ding maar losmaken, want hij is het feit dat hij ook vroeg dat ik alleen zo. Ga maar, klein. De zusjes gaan binnen in het appartement van hun gastheer. Hallo. Dat is mijn kooi. Nu zitten we in huis bij zijn vrouw en zijn zoontje. En dit is de kamer van het zoontje, Valentin. Valentin. En hij is Harry Potter fan. Hoi, je naam. Ik ben Bart. Mensen
je zo hartelijk ontvangen en de tafel voor je dekken. En je krijgt twee drankjes, een heel klein glaasje met een potje en een klein chudrans glaasje. En dan ga je zitten en dan denk je eerst van zit ik niet op iemands plek. Maar dat zie je nooit, want ze willen dat jij het mooiste plekje hebt. We kunnen nergens anders heen, Hans. Benny. Hans, waar gaan we heen aan? We kunnen nergens anders heen dan hier te blijven. Hans en Rani gaan zo ver mogelijk uit de buurt van het hotel. Zijn ze ons nog altijd aan het volgen, die gasten? Ja, denk ik niet. Ik durf niet meer terug gaan naar de kant. We gaan niet terug. Wat? We gaan niet terug. Ja, wat is dat daar allemaal? Ziet u de lichtjes aan de schermen? Maar je knal binnen van. Heel vietje. Does anyone speak English? English? Yes. Yes? Is it? Are you? It's for Belgian television. Can you help us, please? Die dame, dat was echt een ongelooflijke dame. Thank you very much. Plezier. Zonder veel moeite krijgen ze een slaapplaats aangeboden. Ze mogen zelfs in het bed van de gastvrouw slapen. En I? I? See? We? Over there? Two, two. Ja, oké. You. Oké, very good. And you sleep over there? Yes. Ah, oké. Je kunt wel vrienden in huis halen, maar dan nog eens extra moeite doen om daar dan het dan nog zo comfortabel mogelijk te maken, dat had ik echt helemaal niet verwacht. Good night. Good night. Good night. Bye bye. Bye bye. Om precies 6:00 ochtends mogen de duo's weer met de race beginnen. Желаю вам победить. Дай Будем ждать письмо, пишите нам. De mensen daar waren zo lief en ook 's ochtends stond er gewoon een taart voor ons klaar als ontbijt en echt ja, gewoon super. Hi. Zo. Wat een mazzel! Super lieve mensen. Ook de sportleraren Bart en Fleur zijn klaar om te vertrekken. You want bread and tea for all day? No, it's okay. Maybe I can help you. Can you take money from me? I can give you money. No. Accept. De Russische gastvrijheid kent geen grenzen. Have you right to take money from Russian people? We won't do it. No, we won't do it. I can help you. I want to help you. No, it's okay. No, it's okay. Really kind of you, but we won't do it. De enige die het ontbijt afslaat is Reinier. Het was een nacht die hij zich nog lang zal herinneren. 'S Nachts hoorden we de ratten onder de vloer door scharrelen. Het was echt ongelooflijk. Ik had nog nooit... Nou, je mag het geen wc meer noemen, maar het is een oud scheidhuis. Om daar ook gebruik van te maken is absoluut geen pretje. Dat kan ik je vertellen. Spasiba. Svanja. Oké, bye-bye. Spasiba. Ik heb godverdomme net gestoken, zeg. Echt? Ik ben net gestoken, ja, weer. Kom op, man. Wat is het prijs vandaag? Om precies 6:00 staan alle duo's langs de snelwegen en kan de race naar Kazan weer beginnen. Is het een team? Ja, tuurlijk is dat een team. Stop! De deelnemers zitten vlak bij elkaar en komen elkaar voortdurend tegen. Oh, wat erg zeg. Ze staan er toevallig, hebben ze mazzel. Oké. Kijk, het is een ander team. Knikkerbokken. Echt waar? Knikkerbokken. Deze moeten we hebben. De deelnemers kruisen op weg naar Kazan de grote rivieren van het Moskouse plateau. Om naar het checkpoint in Klin te geraken, moeten ze de Oka-rivier oversteken. En dat kan maar op één plek, via de pontbrug van Muron. Vandaar is het nog een klein eindje naar Klin, waar de eerste twee teams in een proef 200 kilometer voorsprong kunnen winnen. Hans en Rani zijn vol zelfvertrouwen. Ze hebben zich goed voorbereid door wat Russische woorden te leren. Здравствуйте! Paruski!
Teleprogramma is er even van. We hebben één blad ongeveer met zinnetjes laten vertalen door iemand die we kennen die Russisch spreekt. En daarnaast wat basiswoordjes eigenlijk. Goedendag, dank u, alstublieft. Yes, yes, yes. Droeg aan. Dat zijn maar heel eenvoudige woorden. Ik denk dat dat soms wel iets ontwapent bij de mensen. Zo. Hey, Russia, good country, hè? Russia. I love my country. Of course, yes. De deelnemers nemen elke lift die zich aanbiedt, zolang die maar de goede richting uitgaat. Misschien komen we wel die enige beer tegen die we hier in de buurt hebben. Voor het eerst wordt het liften moeilijker. Veel mogelijkheden heb je niet. Je kunt een bordje maken en je kunt zo doen en je kunt wuiven en je kunt van alle. Maar als die een ene wagen er niet is. Al, maar kom, laat ons maar in eerste instantie stappen nu. Nu is stappen. Dan sta je daar en is het warm en je bent al drie keer hetzelfde dorp doorgereden. Dan moet je echt even alles slikken. Het gevoel kikt harder in dan je in eerste instantie denkt als je nog thuis zit, zeg maar. Ja, dan denk je van, ah, het komt allemaal wel en het lukt allemaal wel, maar dan sta je daar. So what a waste of time. Ook spreken er steeds minder mensen Engels. En de tweeling Yuri en Wesley spreekt geen woord Russisch. Murom. Murom, ja. Yeah. Murom. Murom. Ja? Yeah? Voltare tisje. What does it mean? Voltare tisje, rubli. Hier? Murom. Ja? Yeah? You go drive here? Полторы тысячи рублей, поедете. Соболи. You go where? No. Okay. Een beetje agressief precies. Volgens mij is dat geen gewoon, jongen, die gast. Als je vijf keer het teken geeft van kijk, we snappen niet wat jullie zeggen, blijf die gewoon in één vloeiende beweging doorgaan van met praten. Kunnen we als een stukje mee? Can we drive with you? Ja, was om. Wie wil je? Five minutes? Okay. We zullen wel zien wat we geraken, hè? Ik weet het ook niet, hè? We zullen zien. Oké, we moeten toch gewoon die baan volgen, hè? We kunnen niet anders, hè? Op het moment dat je naar rechts of naar links gaat, spring ik uit die auto. De duo's hebben geen idee hoe ze in de race liggen ten opzichte van elkaar. Dat hadden we niet gedacht toen we de kaart zagen, hè? Dit is de woestijn, de desert. Ze kunnen alleen maar proberen zo rap mogelijk te gaan. Elke minuut is er eentje. En elke minuut die je verder rijdt met bijvoorbeeld een snelheid van 80 kilometer. Nou, je kan het zo uitrekenen. Dus je moet snel zijn. We hebben hem binnendoor weggenomen, dachten we, na de omleiding. Maar we zijn een beetje vastgelopen op een niet doorgaande weg. Hoe kun je nou hier wonen en niet eens weten waar je woont? Hoe is het? De tweeling is dik tevreden over de lift die ze hebben. Totdat de chauffeur zonder verklaring stopt. Nee, die gaat pissen of zo? Voorraad, pa' jump, pa' jump. Hij gaat pissen. Nee, die gaat niet pissen. Pa' jump, pa' jump, красота, фонтан. No time, no time. Twee minuten. No, we have no time. We have to go. Oh my god, die wil ons iets laten zien. Ah, beelden, fontein. Ah, dat wil hem dus laten zien. Ja. Alsof we dat nog nooit gezien hebben. It's nice. Op 40 meter van de wat ik doe, dat is постоянно. Hier is озеро, внизу озеро. Ja? Ja, озеро. Ja? Hier wat daar zo weer moet hier, zo weer. Oké, we begrijpen hem echt niet, hè? Niet toch dat fontein, wat dan ook. Prost, sta maar. Oké. Here we go. Perfect. Let's go. Ja. Yeah. Nou, Maro? Oké. Maar de tweeling zal de pontbrug in Murom niet als eerste bereiken. Hans en Rani zijn er al en kunnen doorsteken naar de proef in Klin. Een rit van 80 kilometer. De laatste 100 kilometer had ik wel gevoeld dat we toch wel een paar duo's aan het voorbijsteken waren, want we gingen echt al snel. De chauffeur Sergej belt met zijn vriendin. Zij spreekt wel Engels en heeft een bericht. Sergej is hier. Ja? That we will be first. Yes? Okay, thank you very much for going to Klin. Die bracht ons dus rechtstreeks naar de locatie waar we heen moesten. Ik vond dat ongelooflijk. Olga? Tell
tell Sergey that he's a very, very nice person. Chodoku is nice. Oké. Yuri en Wesley komen als tweede aan bij de brug. Maar de lift houdt hier op. We don't have money, hè? We no money. Goed. Thank you. Even later worden ook Jeske en Elias afgezet. En dan maakt de tweeling een strategische fout. We gaan over de brug, Wesley. En ja, dan geeft dat nu wel voorrang, hè? Ja, maar... Mijn broer heeft dus eigenlijk gezegd van, kijk, waarom gaan we niet gewoon achter de brug? Of beter gezegd, naar de brug gaan liften? Fokke, die gaan ginder liften, hè? Can we go with you? Yes. Oké. Okay. Oké, okay, spasiba. Oh, spasiba. Want de ginder moeten blijven wachten, hè? We zijn lift voor ons, hè? We gaan niet lullig doen, we gaan niet zwaaien of zo. Dat doen wij niet aan, namelijk. Maar ik mag wel even grinniken, dat zien ze toch niet. Godverdomme, hè. Maar daar blijft het niet bij. Ook Reinier en Klarinka komen over de pontbrug en halen de tweeling in. Ja. Dat was het andere koppel. Zo, die hebben we mooi ingehaald. Ja, dan worden we in ieder geval niet laatst. Nee, dat zal niet gebeuren. Absoluut niet. De tweeling is enorm ontgoocheld. Het enige wat we nu kunnen doen is onszelf rechttrekken. En er in plaats van 100% voor gaan, 150% voor gaan. Ah, fuck. Ja, how much? To Kalin. To here. How many? Ze besluiten zelfs om de schaarse roebels die bestemd zijn voor het eten in te zetten voor een lift. 300 roebel. 300! Hoeveel? 300. Wat doet het? 100, oké? Ладно, покурить пока. One time. Покурить пока. Я жду, с Москвы жду здесь людей. Пока покурите. Вот, Да. Сиди пока здесь на бочке. А потом я вас... Okay, first smoke and then we go. Okay? Ik denk dat voor 100 is goed, denk ik. Go, Sergey, go. Hans en Rani hebben ondertussen Klin bereikt. In het checkpoint moeten ze zich registreren. Centrum Culturale? Ja, dan Culturale. De eerste twee duo's mogen deelnemen aan de proef en kunnen daarbij een voorsprong winnen. Kom aan, dat zijn mensen. Ik was op zoek naar de andere teams. Ik was maar aan het rondkijken, maar ik zag niemand. Zou het niet eens zijn? Wie zit er? Langzaam begon mijn vraag dan ook te vallen van... Ja, wij zijn hier eerst. Oh my god, heel vlug. Yes! Hey! Bij de burgemeester van Klin noteren ze in het logboek de tijd van aankomst. Ik had dat niet gedacht. En in afwachting van hun tegenstanders krijgen ze een officiële ontvangst. Spasiba. Welk team neemt het op tegen Hans en Rani? De kansen van Yuri en Wesley worden met de minuut kleiner. Ik ga deze not oppikken, hè. Allee, man. Wat is die in de wiel niet aan het doen, allee? How many minutes we go? Toch niet, allee. Maar allee, kom aan, zeg. Die hangt mijn voeten uit, jongens, toch? Oh. Uiteindelijk zijn we tot besef gekomen van die man vertrekt gewoon niet voor 1 uur of 1 uur 30. Shit, hè, jongen, we waren zo goed bezig. We zitten op de goede weg en het is niet ver meer. Reinier en Klarinka maken wel kans op deelname aan de proef. Ze hebben een lift die rechtstreeks naar Klin gaat. Voorlopig liggen Jeske en Elias nog voor hen. Excuse me. Ja? But only... Maar hun lift gaat niet helemaal tot in Klin. Thank you. Oké. Spasiba. Spasiba. Oké. Okay. Moeten we nog 10 kilometer in de andere rit zien te regelen. Oké, ja. Het is niet anders. Ze beseffen dat hun kansen gevaar lopen. Excuse me. If we give you 100 rubli, would you bring us to Klin, please? Please. It's our last money. With this? Die had je nog een keer kunnen gebruiken. Yes, maakt niet uit. Excuse me, but children, we can't. You can't? Oké, no problem then. De poging mislukt en dat is in het voordeel van Reinier en Klarinka. Daar staat het. King? Klin. Tada.
En ze hebben hier ook van die emmertjes dragen. Zie je dat? Die dames, zie je dat? Twee emmertjes water gaan. Twee emmertjes. Jullie? Klarinka. Reinier en Klarinka nemen het op tegen Hans en Rani in de eerste proef van Peking Express. Het is iets waar ik van tevoren toch wel een beetje tegenop zag. Ik ben niet echt iemand die fysiek heel actief is. Dus het was best even slikken toen we hoorden van nou, hè, jullie gaan een duel de eerste proef doen. De winnaars van de proef krijgen een belangrijke voorsprong in de race. Zij worden 200 kilometer verder gedropt aan de Wolga, vlakbij de snelweg richting Kazan, de finish van de eerste etappe. Hey. Goed gedaan, jongens. Ik hoop dat jullie het Cyrillisch alfabet toch een beetje onder de knie hebben. Tamelijk. Dat is goed. Daar in het moeras liggen er 10 letters verspreid. 5 blauwe voor jullie, Rani en Hans, en 5 rode voor jullie. En het is de bedoeling dat zometeen 1 persoon hier blijft staan. En die loodst de andere persoon door het moeras om die letters te verzamelen. En dan ga je samen het woord vormen. Wie van jullie gaat in het moeras de letters zoeken? Hans gaat het doen. En jij gaat het doen. Nou, met dat rennen in dat moeras, dat is gewoon heel zwaar, denk ik. Vanuit de helikopter bestuderen Rani en Klarinka de ligging van de letters. Ze moeten die goed onthouden, zodat ze Hans en Reinier naar de juiste paaltjes kunnen loodsen. Hans heeft een veel betere conditie. Ik dacht, nou, dat haal ik nooit. Helemaal nooit. Reinier en Hans, klaar? Oké, we gaan eraan beginnen. Jullie krijgen een walkie die je om beurt 20 seconden mag gebruiken. Daar gaan we. Start! Hans en Reinier storten zich naar beneden op zoek naar 5 letters waarmee ze een woord moeten vormen. 30 meter ongeveer, denk ik. Zonder aanwijzingen van hun partner is het onbegonnen werk. Hans, op ongeveer 1 uur. We waren een beetje verrast dat het inderdaad gras zo hoog was, dat de vallei zelf zo hobbelig was. Het was heel moeilijk lopen, dus we moesten ons volledig laten coördineren door Rani en Klarinka. Oké, Reinier. Links en rechts staat een paaltje van jou. Zie je al wat? Rechtsaf. Rechtsaf. 10 meter voor u. Daar. Ja. Daar, het is rood. Ja, Rani, het is rood. Hans, naar links. Rani, het is rood. Die richting blijven aanhouden nu. Klarinka, ik heb hem. Hans, terugkomen naar hier. Keer het even terug. Ja, oké. Ik weet niet of je het ziet. Oké, gevonden. Volgende. Ja, Daniel, dan moet je omdraaien en terugkomen. Godverdomme. Deze is weg. Dit is de tweede. Achter u. Achter u, ja. Daar en nu op 1 uur ongeveer. Het was echt zwaar. Zeker dat ook gras en die oneffen hier in dat veld. Nee, ik was enorm van geschrokken. Hoeveel heb je er nu? 4. Oh, nog 1. Oké, nog 1. Nu in de goede richting. Hou dit zo aan. 11 uur. Oké. Hoeveel heb je er nu? 4 heb ik er. Ja, iets meer links aanhouden voor jou. Ja. Doorlopen. Op het moment dat Reinier en ik de rivier gevonden hebben, is die 5e voor ons eigenlijk spoorloos. Reinier vindt snel die 5e en trekt naar boven. Heb je die nu allemaal? Ja, die heb ik. Reinier zijn fysiek is helemaal niet zoals de mijne, dus ik dacht van oké, als we nog even tijd hebben om die andere te vinden, haal ik hem misschien wel in. Kan je misschien iets sneller? Ik weet dat het heel vermoeiend is, maar Hans heeft volgens mij een hele goede conditie, dus... Voor u, ik dacht voor u. Nu, als je nu naar rechts draait, Hans. Ik heb het heel erg zwaar gehad. Ik ben naar boven gekropen, zeg maar. Klarinka moet nu nog het Russische woord bij elkaar puzzelen. Terwijl Hans nog steeds op zoek is naar zijn 5e letter. En ongeveer op... Wolga. Dat alfabet is geen probleem. Dus dat was een voordeel. Jezus. Gaat je weg wel? Jij ook. Wat een goed verdeel, denk ik. Helemaal fantastisch. Ze raden controle. Zometeen de race naar de finish in Kazan. Wie haalt de eerste etappe en het meeste punten binnen? Stop. Ja.
Reinier en Klarinka hebben de eerste proef gewonnen en hoeven vandaag niet meer verder te liften. Ja, yeah, shit, is dat mooi. Moet je even kijken. Dit is dus een Volga. Niet normaal. Echt prachtig. Ze worden 200 kilometer verder gedropt, aan de oever van de Volga. Daar is voor hen een overnachting verzorgd. Gewoon. Ja. Ze kunnen lekker relaxen, want ze zijn al verzekerd van de beste startpositie voor de derde en laatste racedag van de etappe. Jongen, ziet dat er gezellig uit. Boven op een berg stond een tentje voor een blauw kerkje. Heel pittoresk gezicht, met een houtvuurtje ervoor en allemaal lekkere dingen. Hartstikke leuk. Gelijk al in het begin, dus ja, super. Hebben we wel verdiend, hè? Na ons harde werken van vandaag, hebben we deze toch wel verdiend. Kanté. Nou, we hebben het gedaan vandaag. Ja. Geweldig. Dat is wel lekker. Ik denk dat er wel smaakt met een stukje vis. Wanneer de andere duo's zich registreren in het checkpoint bij de proeflocatie, zien ze in het logboek op welke positie ze liggen en hoe groot hun achterstand is op de anderen. Hans en Ronnie. 10:15, Ronnie en Hans. Gymleraren Bart en Fleur kwamen als derde binnen, net voor Jeske en Elias. Op de vijfde plaats zien we de tweeling terug, met een achterstand van 3:15. Kort daarachter liggen de zusjes Sanne en Lotte. We dachten dat we later zouden zijn, omdat er veel fout was gegaan. En toen kwamen we hier aan en toen waren we heel even enthousiast. We dachten, misschien zijn we toch eerste. Heel naïef. Net als de andere duo's die niet deelnamen aan de proef, moeten de zusjes een straftijd van 2 uur uitzitten voor ze verder mogen liften. Eén na laatste registreerde zich het Vlaamse vader- en dochterteam, Anne en Frederik. Net voor de Nederlandse duikers Arthur en Robert. Ontgoocheld stoppen ze eerder dan verplicht met liften en zoeken een slaapplaats. Wie dan? Zal ik mijn tas pakken? Ik heb het. My parents were not prepared. Ja. Echt een klote gevoel. Want je weet dat 2 keer laatste en je kunt het vliegtuig pakken naar Nederland. En dat is niet de bedoeling. Ja, we hebben een paar tegenslagen gehad. En 1 tegenslag minder was al voldoende geweest om 5 of 6 te eindigen. Ja, precies. It's life. And then you die. Bij de leiders is de sfeer helemaal anders. Zo, dat is lekker, hè? Nou, god. Klarinka is naast zijn secretaresse ook Reiniers vriendin. En dat heeft volgens hem alleen maar voordelen. Dat gaat gewoon uitstekend. Je kent elkaar van haven tot gort. Je weet precies hoe je met elkaar, wat je aan elkaar hebt. En dat is ontzettend belangrijk. Dat had ik vanmorgen toch niet gedacht eigenlijk. Beetje geluk, beetje doorzetten. Dan kan je in één keer een heleboel overwinnen. De eerste positie van Reinier en Klarinka wekt verbazing. Zeker niet op het eerste zicht. Ik dacht van, ja, die zullen daar ook fysisch en zo. Zeker niet zo ver schoppen. Om 7:00 moeten de duo stoppen met liften. De teams willen zo snel mogelijk een gratis slaapplek en ook wat eten vinden. Maar de omgeving is dun bevolkt. Oh man, je moet echt wat tegenkomen. Het hele bos. Oh man. Mijn moeder heeft nog een briefje geschreven ook aan me. Van, let goed op je zus, want je blijft altijd de oudste. Dat heb ik haar beloofd, dus dat ga ik proberen te doen. Sleep maybe here. Jannike, waar je van? Het zijn meestal 2 mensen die beslissen, dus dan vaak mag het van de een wel en van de ander niet. We hebben nog een halve minuut. Oh, ja, wil. Elke 100 meter is meegenomen gewoon. Dat is waar. Middle of nowhere. Oké. Can you stop? Stop. Stop. Lopen maar, hè? Maar hoe zit het nou als je nou echt helemaal geen slaapplaats kan vinden? Wat moet je dan? Anne en Frederik willen net buiten slapen om minder tijd te verliezen. De confrontatie met een gastgezin is natuurlijk aangenaam. Maar ja, oké, je voelt je ook een beetje verplicht naar hen toe. Je kunt niet gaan zeggen van, kom deur toe, buiten, ik wil slapen. Hand zit me tonnen, hè? And we came all the way from we the came road. From the big road because we had and to we had to stop hitchhiking, so we walked for an hour now. And we can't go back because it's getting dark.
Maybe this lady. Or this woman want to help. Ja? Ja, oké, okay, spasiba. Ah, spasiba. Oké, okay, thank you. Okay. Jeske en Elias vinden slaapplaats in een afgelegen dorp. We gaan rood. Oké. Oké, dan kunnen we een beetje wassen. En, dit is precies het huis van mijn oma in Griekenland, hadden we ze echt gehad. Gaaf, hè? Ja. Ik vind het ook leuk. Bij Jorgen. Dit is precies het huisje van mijn oma in Griekenland. Elias Papadopoulos is ontroerd. De gastvrijheid die gewoon synchroon loopt aan de gastvrijheid die ik ken vanuit mijn Griekse verleden en mijn Griekse familie. En de warmte, de liefde en de openheid en de hartelijkheid die ik hier bespeur bij die mensen. Dat is dit, dat is geweldig voor mij. Daar. Daar. Ja. Ah, oké, daar. Oké. Moeten we even kijken? Ja, dat is goed, kom even kijken. Oké, dat is goed, man. Goed, man. Dit is kicken, man. Oké. We hebben een apart kamertje gekregen dit keer. We worden gewoon alleen gelaten, het eten wordt gebracht en zo. En, de douche wordt ook aangeboden, alles wordt gevraagd. Ah, забыла. Не хватает у меня уже, забыла. Voor? Ah, oké. Oh, oké. Dus, oh ja. Ja, daar hebben ze alles met zijn doekjes voor. Wel heel raar gevoel om dan weg te gaan. Dat je gewoon dag zegt en dankjewel. En er komt voor de rest helemaal niks in return, zeg maar. Dat vind ik dan wel raar. Nou, dit is beter. Oké. Oké. Ja, pas op. Oké. Als de muggen komen opzetten, bedenkt Frederik een systeem om ze te slim af te zijn. En dan ga ik dus zo alles aan de. Zo. We gaan vandaag vroeg slapen en morgen vroeg eruit. We hebben nog een beetje achterstand in te halen. Ah, goed pap. Wat denk je? We gaan dan nog een beetje meer gras opleggen. Ja, maar ik zie nog licht. Ja, nee, ik ga dan wat meer gras opleggen. Moet volledig donker zijn. Moet volledig donker zijn. Ja. De volgende ochtend zijn Reinier en Klarinka vastberaden om hun voorsprong te verdedigen. You're going to Kazan? Oké. Spasiba. Ik heb nu kennis gemaakt met andere deelnemers en waarom zouden zij wel een kans maken en wij niet? Sommigen hebben misschien wat meer reiservaring, maar ja, misschien zouden we best een kans hebben. Het gaat nu recht naar de finish in Kazan. Achter Reinier en Klarinka liggen Rani en Hans op de tweede plek. Maar ze hebben een moeilijke startpositie. Hans denkt dat Rani alleen sneller een lift zal krijgen en verbergt zich in de struiken. Kom nu terug. Voor wanneer? Rani, probeert dan nog een keer 10 minuten. Ik ben zeker van dat gaat lukt. Echt waar. Ze gaan u meenemen, veel rapper dan met mij erbij. Allee, kom eruit toe, jong. Rani, ze remmen toch al, hè? Allee, jong. Ik denk echt niet dat dat zo beter aan gaat, hoor. Lukt altijd. Ze willen altijd de vrouw meenemen, de mensen. Maar dat is niet waar. Ze willen ze niet allemaal een vrouw meenemen. De helft zit misschien getrouwd en hebben schrik om een vrouw alleen mee te nemen. Ik vind het veel leuker als je hier staat ook. Is het maar een beetje verder. Oké. Voilà, zie je het? Verschrikkelijk. De constructie van Frederik heeft niet gezorgd voor extra nachtrust. Je had de indruk dat er dus duizenden muskieten op je afkwamen. Dat gezoem rond die oren, het is onzichtbaar. Het laatste deel van de etappe gaat langs de Wolga in rechte lijn naar de eindstreep in Kazan. De koppels komen allemaal op de snelweg terecht. Hij is helemaal vol met kinderen. En daar hebben Reinier en Klarinka problemen. Daar, die stank van die vrachtauto's is verschrikkelijk. Haast ondraaglijk. Nee, ik denk ook niet dat dat... Ze krijgen maar geen eerste lift. Maar ja, je zit in een race, dus je kan daar niet te lang bij stilstaan. Dus even balen en ja, toch wel even teleurstelling. Nou, dit schiet niet echt op, geloof ik. Op de snelweg is het heel belangrijk bij wat voor wagen de duo's een lift afdwingen. Nou, het wagen doe ik wel helemaal uit elkaar. Help me, help me.
Terwijl de tweeling in een vrachtwagen kruipt, wachten Jeske en Elias bewust tot ze een snelle wagen te pakken hebben. Kazan, can we come with you? De duikers Arthur en Robert moeten zich tevreden stellen met een kleine vrachtwagen. Twee man in de auto, dan ben je gelijk je overwicht kwijt. En het kan heel bedreigend zijn voor veel mensen. Een vrachtwagenchauffeur voelt zich minder bedreigd. Ja. Het eindpunt van de eerste etappe ligt hier, aan de voet van het Kremlin van Kazan, hoofdstad van de deelstaat Tatarstan. Benieuwd wie hier als eerste zal aankomen. Kazan, hè? Ja. Pas na uren krijgt Reinier en Klarinka een lift. Ik vraag wel even waar die heen gaat. Waar dan mee gaat naar Kazan. Gaat het echt helemaal naar Kazan? Ja. Dan wordt het gelijk goed raak. Een man met een chauffeur en die reed aardig door. En die ging ook helemaal naar Kazan. Het zou helemaal mooi zijn als we die anderen weer inhalen. Dat zou wel mooi zijn. Het probleem is dat dus op ons kaartje hier... Hoe dichter de eindstreep komt, hoe meer de zenuwen beginnen te spelen. Tot ergernis van vader Frederik mist Ann een wegwijzer naar Kazan. Ik heb het gezien. Ik kan het niet zien. Maar ik hoop maar zo het laatste moment. Hè? Ja, ik zie daar iets staan doen en we zijn voorbij voordat ik het gezien heb. Dan moet je niet zeggen, ja, was nu dit of was nu dat. Nee, dan moet je gewoon zeggen, ik heb Kazan gezien, stopt in een bus. Allee, laat ons hopen dat we hier op de ring zitten. En dat er... Kazan. Stop. Doe hem stop. Ja. Hey, daar ga je. Je zit in de bus. Ja. Er zijn een team in de bus. Ja. Oh. Zaten erin, die dochter... En die vader. Die vader en dochter. Oh, die zijn dan ook al een aardig eindje weer gekomen. Zo, hé. Die zitten in die bus, hè. Jeske en Elias hebben een lift afgedwongen die hen helemaal naar de finish brengt. Are you officer? Officer? Yeah? I see you. No, no more. Yeah, no more. Yeah. Hij had het ook gezien op televisie of zo, of hij wist van de Peking Express. En dat praten wat makkelijker. Maar we hebben de man er wel van moeten overtuigen. En dat is onze verdienste geweest. Ja, SAS. SAS forces. Oké. Laten we één ding afspreken. We gaan zeker geen ruzie met hem maken. Oké? Door de rechtstreekse lift staan Jeske en Elias nu in derde positie. Net voor Reinier en Klarinka, wiens lift ook helemaal naar de eindstreep gaat. Nee. Maar dan gooit een fileroet in het eten. Nou, gas erop, hè? Lekker hard. En vervolgens worden ze aangehouden door de politie. We dachten een verkeersboete, een snelheidsovertreding. Ja, snelheid. 77 stond er op zijn snelheidsmeter. Zijn radarcontrole. Probleem? Problems? Russian. Big problem. Drie duo's krijgen als eerste Kazan en de eindstreep in zicht. De zusjes Sanne en Lotte. Jeske en Elias. En Hans en Rani. Ik wil echt wel de eerste zijn. Ik wil winnen. Wie worden de winnaars en veroveren het meeste punten voor de algemene rangschikking? Zo, Jeske, Elias, weten jullie al of jullie de eerste, tweede, derde zijn? Nee, weet ik niet. Jullie zijn als eerste winnaar. Yay! Kijk dan! Goed leuk. Kijk dan. Echt, mijn nekharen gingen recht overeind staan. Dat is gewoon geweldig. Uno. We're first. Uno. Ja, yes, Kazan. We want to the hill. Yes, laat me. Passiva. Drie, yes. Ja, nou is het een flirt. Maar je kon het goed zijn, dan moet je in raden jedem. No comprenderen. Spanjol. Portugese. Oh, mijn brat hier, idiot. Не будь себя, что ли? Он нам тоже помогал. Gefeliciteerd. Welkom in Kazan. Eerste? Of niet? Jij de eerste? Jullie zijn twee. Oh. Damn! Maar dat is goed, geen probleem. Het feit dat we niet de eerste waren, vond ik even goed, omdat we niet, natuurlijk niet te veel in de schijnwerpers sliepen. Zo. Sam en Lotte. Ja. Jullie zijn derde. De andere duo's komen één voor één binnen, zonder te weten op welke plaats ze geëindigd zijn. Weten we niet. We weten ook niet hoeveel wij er zijn. Alles goed? Ja.
Pas een paar uur later komen zij te weten hoeveel punten ze veroverd hebben en of ze zich zorgen moeten maken voor de volgende eliminatie-etappe. Zo iedereen, welkom in de piramide van Kazan. De eerste etappe zit erop, meer dan 800 kilometer, oftewel een tiende van de reis naar Peking. Ja, Jeske en Elias, jullie waren als eerste in Kazan, bij deze piramide. Dat betekent dat jullie voor deze etappe 8 punten winnen. Tweede, Dani en Hans. Jullie krijgen 7 punten. Als derde, Lotte en Sanne, 6 punten. Jeske en Elias, dat houdt in dat jullie morgen met Roos op de trein mogen stappen. Als jullie dat doen, krijgen jullie voor de tweede etappe 5 punten. Maar als jullie denken sneller te kunnen liften en zo ook meer punten te verzamelen, dan kunnen jullie je plek op de trein afstaan aan, jawel, Rani en Hans. Maar jullie moeten het nu beslissen. We gaan niet op de trein. Nee. Niet op de trein? Nee. Nou, ja. Dat betekent dat jullie... Hoezo je afstaan? Met Roos op de trein gaan morgen. En 5 punten krijgen. Oké? In het midden van het klassement staan de tweeling Wesley en Jurie. Reinier en Klarinka en Bart en Fleur. Vooral Reinier en Klarinka zijn ontgoocheld. Net onder het gemiddelde, hè? Dus dat was niet goed genoeg voor ons. Nee. En dan hebben we nog twee koppels te gaan. Robert-Jan en Arthur. En Frederik en Anne. Het wordt echt wel spannend, want wie laatst is, krijgt maar 1 punt. En dat kan een beslissende rol spelen voor de volgende etappe. Want wie daar laatst in de rangschikking is, die moet de race verlaten. Dus we gaan eens kijken wie voorlaatste was. Wie staat er op de 7e plaats? Arthur en Robert-Jan, 2 punten voor jullie. En Frederik en Anne, 1 punt. Jullie zijn laatst. Wat ik met zekerheid weet, dat is dat dus niet aan onze inspanning, aan ons karakter, aan onze inzet zal gelegen zijn. We zien jullie morgenochtend terug. Humo lezen kan ernstige gevolgen hebben. Humo! Volgende week, etappe 2 van Peking Express. De koppels worden gedropt in het midden van het platteland. Sir, where are we now? Ze moeten door de Oeral om de finish in Jekaterinburg te bereiken. Welk duo zal daar de race moeten verlaten? We willen gewoon niet als eerste eruit liggen. Een woelige etappe met een bloedstollende proef. Anne! De stress en vermoeidheid eisen hun tol. Zijn we niet omver? Jawel. Fuck, het is al zo laat. Fuck, man.